De gemeente Zuidwest-Friesland bestaat 10 jaar en wij zijn grutsk op onze mooie gemeente. Waar ben jij trots op in jouw Zuidwest-Friesland? Timmerdorp en Ja? Survivalen. Survivalen. Heel leuk! Een trek is hartstikke leuk. Zuidwest-Friesland heeft zoveel prachtige plekken. Wat is bijvoorbeeld jouw favoriete plekje in de buurt? De gemeente Zuidwest-Friesland bestaat 10 jaar en daar zijn wij ontzettend trots op. En we willen heel graag weten van jou waar jij trots op bent. Kun je ons dat laten zien? Maak bijvoorbeeld een mooie tekening, een strip, een vlog. Zet iets op TikTok of Instagram, maar doe vooral wat jij leuk vindt. Je mag het alleen doen, maar ook samen of met je klas of met de sportclub. En de mooiste inzending die wint een hartstikke mooie sportieve prijs. Doe jij ook mee?